De hennep staat gewoon langs de openbare weg. Een beetje verscholen tussen andere planten, maar de toppen zijn duidelijk herkenbaar. Is het goed spul? Ja, ik denk het wel. Maar ik kan de lucht helemaal niet. Dus, Ja, ik dacht, ik weet niet of dat wel goed is. Maar... Hennep, dat mag toch eigenlijk niet gekweekt worden? Ja. Toch staat het hier? Ik denk, dit gaat niet om de oogst. Er is inderdaad geen sprake van wietplukvelden. De plant zit in een speciale mix van zaden die telers sinds kort gebruiken om de grond in goede conditie te houden. Ja, jammer genoeg wel, ja. Dit is de hennepplant. En daar hebben we opmerkingen van passanten over gehad. En zelfs de politie is er bij een perceel bij geweest omdat ze bang zijn dat dit wiet is. Maar het is vezelhennep. De hennep gaat ook in het mengsel als eerste de lucht in. Dus in het begin, dan ziet een passant eigenlijk alleen maar die henneptoppen. Die dacht, hé, wat groeit hier? Dit gaat niet goed. Deze agrariër ga ik aangeven. Voor een leek is ook bijna niet te zien of deze planten nou onder de opiumwet vallen. Totdat je het probeert te roken. Als je hier high van wil worden, moet je 1000 kilo roken. En dat lijkt me geen goed idee, want ik ben geen roker. En dan 1000 kilo, dat gaat niet lukken. Om onrust te voorkomen en nog meer politiebezoeken tegen te gaan, staan er nu borden langs de weg. En misschien krijgt het toerisme in de kop van Noord-Holland wel een nieuwe impuls. Ja, misschien wordt het nu nog veel beter met de toeristen. Ze komen allemaal voor de koffieshops hier. We zeggen dan maar tegen de toeristen, gaan we even naar de koffieshop. Is sneller en handiger. Ja.